organisatie weer sterker neergezet. Hij is een 12 op het stuur, zeer krachtig. En vanuit VVV-kant, en dat vinden we altijd iets leuks. Het sportpark in Herten barstte uit te voegen. Zo'n 1400 bezoekers waren er afgekomen op de wedstrijd van SH tegen de profs van VVV uit Venlo. Herten promoveerde zoals gewet naar de tweede klasse. Daarmee is de ploeg in ene slaag de hoogspelende club uit de gemeente Remun. Maar er zijn meer links natuurlijk tussen de club uit Venlo en de club uit Herten. Ook de jeugdopleiding van SH heeft een samenwerking aangegaan met de geel-zwarte uit Venlo. Maar er was natuurlijk ook een trieste gebeurtenis. Vorige maand overleed Bo Vilters, inwoner van Herten en jeugdspeler van VVV Venlo. Dus werden er voorafgaand aan de wedstrijd 1 minuut stilte in acht genomen. 1 minuut stilte voor Bo Vilters. Luid applaus voor Bo Vilters, de speler die hij eigenlijk in het gele shirt bij hij moeten zijn voor deze wedstrijd tegen SH. Het hij niet zo mogen zijn, want het verdriet is nog altijd zeer groot aan beide kanten. Van onszelf. Inmiddels is er wel afgetrapt en de toeschouwers gaan dus wachten op het eerste doelpunt van VVV, want dat zal er toch wel komen. Ze moesten er lang op wachten. Er was al 20 minuten gespeeld zonder dat er echt grote kansen waren en ook geen doelpunt dus. En dat is op zich al een opmerkelijke prestatie van een tweede klasser tegen deze doorgewinterde profs. Daar komt een kans aan. Het shot. En is de bal over de lijn. Hij gaat uiteindelijk wel in de goal, maar hij was het ook al. Nummer 11 van VVV kreeg dus het doelpunt op zijn naam. Leandro Resida. Een van die snelle vleugelspelers van VVV. Jonge selectie het VVV en natuurlijk wel hele talentvolle voetballers die in het geel-zwart uitkomen. Ze komen dus na ruim 20 minuten spelen op 0-1 voor tegen Herten. VVV gaat dan door. Opnieuw de aanval over de zijkant. Resida is het weer met de voorzet en die wordt weggewerkt. En zo bleef SH goed opletten. Zoals Mark Helwegen die de bal uiteindelijk wegwerkte. En dan komen ze weer, VVV, dit keer over de andere kant. Voorzet, hoog achterin. Kind de bal weggekupt, maar komt niet goed weg. En dat is een enorme kans en er moet de 2-0 zijn. In tweede instantie ook niet erin. Een hele vrije redding van keeper Ruud Schumann in eerste instantie. In tweede instantie gaat de bal neer. En zo bleef het dus 0-1 de stand in Herten. VVV bleef natuurlijk aanvallen, maar aan en toe kan Herten de machines uitkomen. Hier dan misschien. Rico op het veld. Hij heeft natuurlijk de snelheid met. De voorzet die wordt dan uiteindelijk geblokt. Dat zou leuk zijn natuurlijk dat SH geen truc zou kunnen doen tegen die profs van VVV. En kreeg daar nu een kans voor, want de Groen-Witte hebben een vrije trap gekregen. De bal goed voor. De kopbal. Oh, en de redding. Daar was Herten Dunby in de treffer. Dat zou het zijn geweest. Een gelijkmaker maken tegen VVV. Daar kunt ze alleen maar van druimen. En dat druim komt niet uit. En VVV gaat weer in de tegenaanval. Opnieuw de redding. Ruud Schumann voorkomt een tweede treffer. De corner is dan snel genomen. Schumann zit erbij. Bal naar de tweede lijn. Daar is het shot. Van richting veranderd ligt het wel. En dan ligt de bal erin. Doelpuntenmaker is deze keer Shaquille Simmons. Sting naar de corner op de 16. En hij schiet de bal keurig binnen in de verre hoek. VVV op een 0-2 voorsprong. De kopbal, oh veel langs. VVV mist eigenlijk een echte centrumspits in dit duel. Maar tegen een tweede klasser mocht dat natuurlijk geen probleem zijn. Want daar komen ze weer.
Kan er een voorzet komen en dat komt er precies voor de voet van Gianluca Nijholt. En hij maakt er 0-3 van. Nog voor rust is de voorsprong zoals ze moet zijn. Hè. Het klassenverschil is groot. En dat vertaalt zich nu ook in een aantal doelpunten. Komt er dan nog een vierde treffer voor rust. Daar is de kans. En daar is weer Ruud Schumann. Betrouwbare slootpost van SAH. Die kregen druk natuurlijk deze wedstrijd. En uiteindelijk zal het bij rust bij 0-3 blijven. Beelden dan uit de tweede helft. Als Herten er maar eens een corner uitslijpt. Ze laten zich in ieder geval niet helemaal terugvallen op eigen helft. Ze proberen met te voetballen. En dat zorgt ervoor dat er een leuke wedstrijd ontstaat. VVV in de tegenaanval. Dan komen ze er snel uit over de zijkant. Voorzetten, daar is de kopbal en een hele vrije treffer dit. Het is Van Krooi die de 0-4 scoort. Nou, een klein uurtje voetbal te hebben. Vergroot VVV dus ook in de tweede helft de voorsprong. 0-4 op het scorebord en VVV blieft aanvallen over de zijkant. Voorzetten. Bal wordt weer weggewerkt, maar dat gebeurt niet. En dan komt het shot en dat gaat over. Het gevolg komt van de zijkanten van VVV. Ook nu weer. De kopbal, dat gaat veel langs. En ook al is het een oefenwedstrijd, dit soort kansen wil ze natuurlijk gewoon maken. We zien dat VVV wisselt, Herten wisselt en na een uurtje voetballen zijn voor gaat verse spelers erin komen. Iedereen wil natuurlijk zien speelminuten maken in deze wedstrijd. Het geldt net zozeer voor de profs als voor de amateurs die gerne een keer tegen VVV willen spelen. Een vrije trap voor Herten. En dat is weer een kansje op misschien nog een eretreffer. Komt de bal hoog voor, daar is de kans en daar gaat veel langs. En met deze verdedigers van VVV krijgen ze de bal er niet makkelijk in. En dan Venlo weer. Veel ruimte nu in die verdediging. Kijk en zie wat er gaat. Afspelen. Nou, speel het maar goed. Daar komt de goal. Daar is de goal. Het is 0-5 geworden door Gijzen. Speler Oetremun, Dion Gijzen. Hij zorgt voor de 4e treffer van de dag. Een kwartier is er nog te spelen dan. En met een 0-5 stand moet Herten nu langzaam in de gaten gaan naaien dat het niet te erg wordt. En dan worden er nog 6-0. Shot in de korte hoek. De reservekeeper van SAH wordt verrast. Klikic met het doelpunt. Hij scoort de 0-6. En nu gaat het wel heel hel. Dus het is opletten voor Herten. En dus maar eens gaat verse kracht erin. Spelers uit de A-jeugd komen er nu in. Ook zij mogen nog een kwartiertje meedoen tegen het grote VVV. Het doelpunt is opnieuw van Gijzen. Dion Gijzen met zijn tweede treffer van de dag. En daar zou het dan ook bij blijven. 0-7 is de eindstand. En het was een prachtig afschied voor manager Con van Keken van SAH. Ja, veel met. Wat moesten we verwachten tegen zo'n team? Kijk, ze zijn 2-3 weken in voorbereiding. Veel doen ons best om er een leuke pot van te maken. Ze zijn een man of 1000 hier. Ik denk dat we dat op een hele leuke manier hebben gedaan vandaag. Ja goed, klasse 40 te groot voor ons, hè? Helemaal niet erg. Leuke ervaring, voetballen tegen VVV, dat is eigenlijk uniek hè? Ja, uniek. Ik vind het vooral leuk. Ik heb het al een keer metgemaakt vorig seizoen. Tegen Sparta heb ik een keer met een regio-team metgedaan. Nou ja, als ze zoiets van man niet staan, is dat toch geweldig voor de vereniging. En ja, voor de jongens. Ja. Ik vind het een mooie ervaring inderdaad. Alleen jammer ja, dat het 7-0 is geworden. Ik ga er wel verwachten, maar We hopen ze natuurlijk stiekem naar buiten. We hebben nog best lang volgehouden. 3-0 met rust. Ja, zeker. We hebben er een paar net bij. Dus zo op een mooie zomeravond. Geen slecht dat op. We weten in ieder geval dat ze druk is op zo'n dag. Ja, maar dat is goed. Ik kan ze niet bewijzen voor al die mensen. Ik kan ze nog laten zien. Het tempo ligt een paar klassen hoger, dat merken ze wel. Werd gewoon conditioneel helemaal weggespeeld. Ze zijn natuurlijk ook het slim, maar desalniettemin is het best een jong team. Ze doen het aardig, maar ik hoop dat ze voor de competitie nog wat versterking halen. Ja, goed.
Kon, toen ze voor het eerst voor de groepsdistinctie, toen speelden ze tegen een vierde klasse, nu wel tegen VVV, dat ze wel hoog opgebracht allemaal. Ja, dat klopt. In de vierde klasse dat waren tegen Beek de Oet, die we promoveerden in de vierde klasse als trainer. Ja, vandaag we hebben er nog redelijk haaien 7-0 hoor, tegen VVV. Maar dat is wel even een stap verder, hè. Een stap verder. Maar serieus, dat hebben ze wel hoger opgebracht, want ze, ja, volgend jaar tweede klasse, dat is een hele stap dat ze heeft gemaakt de afgelopen jaren. Ook onder die technische leider. Ja, daar ben ik ook heel erg blij met. We hebben er 3,5 jaar heb ik er heel aan gewerkt om deze selectie samen te stellen. En de promoveerste de laatste 3 jaar 2 keer, dat is natuurlijk een enorm succes, een promotie. En de tweede klas voor Hert is vrij uniek, dacht ik zo, dat is de eerste keer hoor. Dus we hebben ik zie dat het een prachtige klas is van al die clubs, wat in de afdeling ingedeeld zijn. En dat zit ze op zondagavond helemaal, als VVV komt dan is het sportpark te klein. Ja inderdaad, ja, dat is dus geweldig. Ja, en als ik dan van de voorzitter van VVV nou de wedstrijd van Suzanne moog. Ik ben al een keer met hem naar Amerika en Canada geweest. Dus, hij ben dan de kinderen niet? Ja, ik ben hij ooit opgevolgd toen ik van RFC in Panningen ging voetballen. Ik kreeg toch ook een baan op een Amerikaans bedrijf in de Werkdehaaien. Dus we hebben een voorganger. Heb ik zijn baan overgenomen en voor altijd contact blijven haaien. Toen ben een vriend van mij gebleven en dat is wat chic. Ook dat er vanavond hier waren. En een verrassing voor de gaai. Nou Southampton toe, is dat een speciale plek voor dich? Of, Nou niet direct, maar dat lijkt me toch een heel een schitterend cadeau vind ik hem door het Engels voetbal vooral. Ik ben ooit in de Cup Final geweest. Ja. En nog een paar wedstrijden, Nottingham Forest en Tottenham. En voor de rest gewoon voor zondags denk ik toch regelmatig bij Herten laten zien. Zeker, daar komen we misschien nog wel tegen denk ik. Ja, want ik heb een hele goede sterke band met de spelers, dat soort wat net gezien hebben. En dat heb ik er ook verschillende van Herten gehoord hoor. Een schone avond, mag ik het zo samenvatten? Het is een geweldige avond, ik ben er heel erg blij met hoor. Goede verwachting. En dat is voor 1400 toeschouwers hoor ik. Dus mooie afsluiting, toch? Dat wil ik zeggen ja. Dankjewel, schone avond nog. Dankjewel Ola.